waarin broeders die wel uit de kast komen worden geaccepteerd die van belang is. Nee, het is vooral het aantal roeiers dat misschien op volstrekt onterechte gronden de kast niet durft te verlaten waarop wij onze aandacht moeten richten. Er hangt een roze gloed boven het spelersgebeuren. Wat is er aan de hand? Nou, vandaag zijn wij gastheer voor het Gay Sportcafé. Hooglijk verbazend, maar we zijn blijkbaar de eerste voetbalvereniging in Nederland die dat organiseert. We hebben de richtlijnen sportiviteit en respect. Daarin zeggen wij dat we graag een afspiegeling van de buurt willen zijn. Dat betekent dat bij onze vereniging Turken, Marokkanen, senioren, veteranen, mannen, vrouwen voetballen. En wat ons betreft dus ook een open vereniging is voor homo's en hetero's. Uit onderzoek laat eveneens zien dat de meest mannelijke teamsporters aangeven geen enkel probleem te hebben met een homoseksuele teamgenoot. Ook niet om met hem te douchen. Oh, Bennett moet iets vertellen. Hij staat nooit voor de groep. Wat zal er zijn? Hij gaat vast naar een andere club. En je zag iedereen met zulke ogen naar me kijken. Ik ging stuk. En toen zei ik het. En toen zei ze, nou, en? En ik kon wel door de grond heen zakken. Was helemaal, denk je, alles was van me weg. En ik voelde me zo goed. Maar voor de gaysporters is er nog iets anders aan de hand. Voor de gaysporters is er nog een andere prijzenkast. Namelijk die kast waar ze eigenlijk niet uit willen. Of misschien wel uit willen, maar niet kunnen. Of misschien wel uit willen en van zichzelf niet mogen. En wat me dan opvalt in alle gay sportcafés, en het is een beetje een rode draad wat mij betreft door alle cafés en vrijwel alle sporten, dat het zo'n enorme lading zit. Het vertellen dat je gay bent. En dat in vrijwel alle keren, wanneer je dat doet, de reacties eigenlijk positief zijn. Of op zijn minst neutraal. Ik was bang voor een paar jongens die misschien wel eens het woord homo op het veld riepen. Niet persoonlijk, maar gewoon als wat misging, weet je wel. Toen heb ik verzend geklikt. En toen stroomden de reacties binnen. Heel erg positief, gelukkig. Als je topsporter bent, dan heb je elk jaar, je tekent een contract. Daar krijg je al geld voor. En elk jaar heb je een nieuw team. Je komt de kleedkamer binnen en er zitten leuke jongens. Er zitten vrienden voor het leven. Maar er zitten al klootzakken en homofoben tussen. Daar heb je zelf niet voor kiezen. Ik merk nu dat het inderdaad wel een extra dimensie is als je jezelf kan zijn en ook nog eens daarna sport. Dat is wel een stukje wat ik gemist heb in mijn carrière. Gay zijn en roeien, is dat te verenigen? Ja, heel erg. Naar mijn mening, ik heb 2 ploegjes gehad en elk ploegje was... Gehad? Zo bedoel je. Wanneer je uiterlijk van je geslacht gaat veranderen, dat is bij mij 25 jaar geleden gebeurd. In zo'n periode is het lastig om ergens te zijn, omdat het niet helemaal duidelijk is van welk geslacht je bent. Over het algemeen moet je gewoon accepteren als je met een transgender te maken hebt. Gewoon accepteren als iemand zichzelf vrouw noemt, dat het een vrouw is. Transgenders komen steeds jonger uit de kast. Er staan dus ook tennisverenigingen te wachten dat er op een gegeven moment een jong kind is dat zal zeggen van ik sta wel als meisje of ik sta wel als jongen ingeschreven, maar dat klopt niet. Als je zegt 15, 16, 17 bent, dan je hoeft niet de kroeg in 's avonds of achter de meiden aan, want je zegt gewoon nee, ik moet trainen morgen. En dat was ook echt zo. Ideaal sport als eigenlijk om maar in de kast te blijven. We hebben zomaar een statement gemaakt dat ook een team er voor elkaar is en voor elkaar ook zal zijn. En dat hebben ze ook wat ze hebben gezegd. Van nou, mocht je ooit problemen hebben, weet je wel, doet ooit iemand moeilijk, stuur het in de groepsapp. Wat ik gemist heb, is in een sport een team iemand die in vertrouwen kon nemen. Een teamspeler of een coach die de ruimte schept voor spelers om zichzelf te zijn. En die dus met zijn gedrag, met zijn gevoel laat blijken van, hey, je kan gewoon zijn. The first reason is we love to play rugby, and that's a very important for us. We love the sport and we love what it brings to us. But also, we wanted to create a safe space for gay men to play a sport as a team. This is very important. It has 2 effects. First of all, it changes the minds of the people you play. You go out there and you compete with these straight teams, and they see that you're just like them, and it one by one changes their minds. And it also says to gay men in the community, you can do whatever you want. Dat was heel prettig en was heel fijn. En vanaf dat moment is het sporten gewoon veel prettiger geworden. En
nou ja, wat ik zei, tot daarvoor was de marathon een droom. En een half jaar later heb ik echt mijn eerste marathon gelopen. En ging dat fantastisch goed. Wat ik deed, was mijn seksualiteit en eigenlijk mijn identiteit, maakte ik zo klein. En dat is natuurlijk eigenlijk belachelijk. Dankjewel. Ben Stekker.